Er waren een boer en die rookte sigaar en alles in huis dat stonk ernaar. Tot zelfs het vee en de kippen die roken naar rook. Die roken naar rook. Zijn vrouw hij al dikwijls gebid en gesmeekt, toch rookte niet elke dag van de week. Want anders in Kees, daar raak ik van de kook. Finaal van de kook. Ik kan het zonder roken niet meer stellen. Ze kunnen mensen die nog meer vertellen. En hij rookte in de kamer en hij rookte in de keuken. En overal lagen peuken, en overal lagen peuken. Hij rookte bij de varkens en hij rookte bij de koeien. En zelfs bij het stoeien trok hij zijn sigaar. Maar op een dag, wij waren het geval, toen kwam hij 's morgens in de stal en vond zijn Bertha in ademnood. In ademnood. Hij had er de veearts bij gehaald en 40 gulden voor pillen betaald. Toen was zijn Bertha zo goed als dood. Zo goed als dood. Hij haalde uit de kast een doos sigaren. Garen. Dat waren op dat moment wel te verklaren. Klaren. En hij rookte in de kamer en hij rookte in de keuken. En overal lagen peuken, en overal lagen peuken. Hij rookte bij de varkens en hij rookte bij de koeien. En zelfs bij het stoeien trok hij zijn sigaar. De koei die ging naar het abattoir en Kees die viet nog een sigaar. Hij was nog niet bekomen van de schok. Van de schok. Maar Hanneke in Kees opgepaast, ze rommelde wij in de keukenkaast en haalde van tussen de grutten een zwarte sok. De zwarte sok. En Hanneke laagde stiekem bij de eigen. Nou zal hij wel tabak van het roken krijgen. En hij rookte in de kamer en hij rookte in de keuken. En overal lagen peuken, en overal lagen peuken. Hij rookte bij de varkens en hij rookte bij de koeien. En zelfs bij het stoeien trok hij zijn sigaar. Ze schudde de zak op de tafel leeg en zin toen Kees verwonderd zweeg. Je zult wel vragen, hoe kom jij daaraan? Hoe kom je daaraan? Voor elke peuk die ik hier vond, in een nasbak of op de grond, heb ik 3 kwartjes in die sok gedaan. In die sok gedaan. En Kees die zat beschaamd ineen gedoken. En zwoer op dat moment nooit meer te roken. En hij stopte in de kamer en hij stopte in de keuken. En ergens lagen peuken, en ergens lagen peuken. Hij stopte bij de varkens en hij stopte bij de koeien. Hij stopte niet met stoeien, maar wel met zijn sigaar. Hij stopte in de keuken en ergens lagen peuken, en ergens lagen peuken. Hij stopte bij de varkens en hij stopte bij de koeien. Hij stopte niet met stoeien, maar wel met zijn sigaar. Jaren daarna ging Bertha 2 en Kees den boer die zin toen mee. Mijn Hanneke kom eens gauw met uwe sok. Met uwe sok. Maar Hanneke zin bedoelde jij die, daar zit niks in want jij rookte niet. Toen kregen ze het samen gruwelijk aan de stok. Al aan de stok. En Kees die kocht meteen een doos sigaren. En Hanneke ging gelijk maar weer aan het sparen. En hij rookt weer in de kamer en hij rookt weer in de keuken. En overal liggen peuken, en overal liggen peuken. Hij rookt weer bij de varkens en hij rookt weer bij de koeien. En zelfs bij het stoeien trekt Kees aan zijn sigaar. Hij rookt weer in de kamer en hij rookt weer in de keuken. En overal liggen peuken, en overal liggen peuken. Hij rookt weer bij de varkens en hij rookt weer bij de koeien. En zelfs bij het stoeien trekt Kees aan zijn sigaar.